Duizenden muziekliefhebbers wieren juster bij de opening van het muziekfestival at the Watergate in Snits. Het Noordelijk Orkestcollectief en verschillende muziekscholen in Noord-Nederland en Oost-Friesland treden erop. Euforisch, dat is het. Euforisch. Ja, was het zelf mooi maatje dit. Nou, gewoon fantastisch, meer kan ik er niet voor zeggen. Dat kan ik niet nader omschrijven. At the Watergate is de 13e editie van het European Youth Music Festival. Op 30 podia in de stad binnen Youth en Mons aan 1000 concerten. 6000 jongeren uit heel Europa doorgemaakt. Ja, super. Ik vind hele mooie muziek. Ja, de verscheidenheid. Ik vind het geweldig. Prachtig mooi spektakel hier in Snits, in Zuidwest-Friesland. Ja, wat is er zo mooi, hoor? Nou ja, alweer jonge talenten die op het podium binnen. Nou kijk, een jongen van 15 hier, wat als een wonderkind aan het vioolspelen is. En daarnaast alweer Friese bedrijven en vrijwilligers en mensen die hier een top evenement deel zetten. Waar een heel soort mensen van genieten kennen. Ja, ik zou zeggen, kom.